de film die gewonnen heeft vandaag en die niet door de jury, maar door het publiek gekozen is als de beste PZC-film van Zeeland, is geworden De Wensmoeder. Het is echt een hele eer dat het publiek het de beste film vond, misgemiddeld. Ja, dat hadden we niet verwacht. Waar denk je dat het hem in gezeten heeft? Ik denk dat ze misschien mee hebben geleefd met personages. En Michelle en Pim die hebben zo goed gestalte gegeven aan de personages. Dat, ik denk dat misschien wel geholpen heeft. Ja. Uiteindelijk hebben we onze keuze toch laten vallen op een pareltje van een film van een jong talent. Waarin we een groot talent, waarin we grote beloften voor de toekomst zien. Een film gemaakt met een klein budget. Vuurrood van Isabel Alberti. Het is echt totaal onverwacht, hè, voor jullie? Niet normaal. We wilden bijna niet eens naar de prijsuitreiking gaan, omdat we dachten... Nee, we zagen onze concurrenten en dan sommige kennen we. En dat we echt zo dachten van, hé, maar hoe dan? En nou ja, dit is totaal niet verwacht. Nee. Gewoon en niet. ook omdat het zo'n kleine film is inderdaad. En tussen andere kleine films met zulke mooie, grotere films die ertussen zitten. Ja, echt totaal onverwacht.